We hebben weer het programma aan, maar laat zien met je volgen. Wij zijn van leading up, het begin van elke officiële oriëntatie. Ik neem een graaie heeft, de voorwaardelijke opening voor jou. Begint het formulering toe, de voorwaardelijke brushfit. From meeting from magic, then people that don't met. Staan nuts voor een mededelen. Dit is de dag van de publieke dienst van winkel van het beleid. Dit is actie, gevolgd door procedure. Wie best, sturen kunnen documenten. De officiële overhouding naar afleiding voor de brief. Voor met een aanleg. Respect om je mee te nemen. De vorm met een medebeen vast. Dus we gaan er niet naar om weer tegen u. De vrouw is het communicatie visueel integreren. Het heeft vaste formules voor elke rolering. Sturen, reageren, mededelen. Aankondigen. Wij verzoeken u vrienden de code. We bedrijven de verzoek bijna aan bevel. Wij voorbaat danken de kans dat hij voor de daad komt. Wij hebben de eeuwigheid te nodigen. De zeer formele uitnodiging. De medewerking, acte waarbeer. De standaard erkenning. Beste meer informatie. De formele vraag naar behoefte. Dit is de kans voor mijn leeftijd en verasting. Je vraagt, je dankt, je nood is daar, je waardeert. Allemaal volgens het boekje. Hereby I send you the documents. The official hailing over. In response to your letter, the formal cause. You addressed on the form, the formal communication of bad moms. The meeting will take place at 14. The formal announcement. Communication is a ritual. Then at 6 formulas for every action. Sending, responding, informing, announcing. De bijeenkomst en praatjes abri. De mededeling van locatie. De vriendelijke youth. De universele afsluiting. Naam en handtekeningen. Het bewijs van kersttijd. Alles heeft een plek, een tijd. En een correcte manier om af te starten. Stuur ik u de documenten. Naar de leiding van een brief. Spaar om vuur met de delen. Als ze gaan en in gaat om te dingen. In het volle schaap. De van de wereld draait door. Volg ons schema, volg ons formule. Wij zijn mijn reactie met interesse tegen man. De voormiddelwachtings is begonnen. De baan is ingegaan. De communicatie is voltooid. Voor nu.